Daar waar het Oude Testament zo tijdsgebonden was en elke keer weer herhaling, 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 dezelfde offers, dezelfde offers, heeft de Zoon van God 2000 jaar geleden eens voor altijd zijn bloed gegeven. Beseffen we hoe krachtig zijn offer is en zijn bloed is? Weet je, de boodschap zal vandaag gaan over het betere bloed van het nieuwe verbond. Het betere bloed, of het betere offer zou je kunnen zeggen, van het nieuwe verbond. En weet je, als christen, ja, zeker als je in de kerk bent opgegroeid, dan hoor je en zing je natuurlijk al jaren van en over het bloed van de Heer Jezus. En tegelijkertijd zit daar zoveel diepte in en is daar zoveel over te zeggen, zeker als we gaan kijken naar Hebreeën hoofdstuk 9, dat ik hoop dat je vandaag tot een dieper begrip zult komen, een dieper besef zult komen van waar we het dan over hebben. Waar we het over hebben, wanneer we spreken over het bloed van het Lam, over het bloed van de Heere Jezus Christus. En wat het doel is van zijn offer, het doel is van zijn bloed. En misschien zal het je nog verbazen dat je vandaag dingen zult ontdekken die je, ondanks dat je al jaren zingt en hoort over dat bloed, misschien nog niet wist. Het is voor mij een enorme vreugde om te mogen preken. En die vreugde zit niet zozeer in het staan voor jullie. Dat vind ik eigenlijk zelf, als ik heel eerlijk ben, het minst leuke aan prediken. Ik geniet enorm van de voorbereiding van een preek. Omdat je dan, weet je, het voelt alsof de Heer weet van, de Heer wil iets geven aan zijn volk. En hij moet jou dat eerst geven. Hij moet jou eerst daarop voorbereiden om dat te kunnen geven. En het voelt alsof je zelf zo'n enorme rijkdom van de Heer ontvangt uit zijn woord. Dat ik eigenlijk zelf zo enorm gezegend word al in de voorbereiding. Wetende dat het ook weer aan mij gegeven is om het door te geven. Nou, laten we samen het gedeelte gaan lezen van vandaag. Dat is een lang gedeelte. Ik ga dat niet vers voor vers doornemen. Maar ik wil jullie eigenlijk vier belangrijke aspecten van het bloed van de Heer Jezus vandaag laten zien. In de context van de Hebreeënbrief. Met het doel van de schrijver van de Hebreeënbrief in ons achterhoofd. Laten we samen gaan staan uit ontzag voor het woord van God en ons gedeelte lezen. Hebreeën hoofdstuk 9 vanaf vers 15. En daarom is hij is de Heer Jezus Christus, daarom is hij de middelaar van het Nieuwe Testament, opdat nu de dood heeft plaatsgevonden tot verzoening van de overtredingen die er onder het eerste verbond waren, de geroepenen de belofte van de eeuwige erfenis ontvangen. Immers waar een testament is, daar is het noodzakelijk dat de maker van het testament vastgesteld wordt. Want een testament is bindend na iemands dood. Het wordt immers nooit van kracht zolang de maker van het testament nog leeft. Daarom is ook het eerste niet zonder bloed ingewijd. Want nadat elk gebod overeenkomstig de wet aan heel het volk door Mozes meegedeeld was, nam hij het bloed van de kalveren en van de bokken met water en scharlakenrode wol en hyssop en besprenkelde het boek zelf en heel het volk. Terwijl hij zei, dit is het bloed van het verbond dat God u bevolen heeft te houden. Dat is ons eerste gedeelte vandaag trouwens. Nu gaan we naar vers 21 voor het tweede gedeelte. Ook de tabernakel en ook de voorwerpen van de eredienst besprenkelde hij op dezelfde manier met het bloed. En bijna alles wordt door de wet, voor de wet, volgens de wet, door bloed gereinigd. En zonder het vergieten van bloed vindt er geen vergeving plaats. Dat is het tweede gedeelte. Het derde gedeelte, vers 23. Het was dus noodzakelijk dat de afbeeldingen van de dingen die in de hemelen zijn hierdoor gereinigd werden, maar de hemelse dingen zelf door betere offers dan deze. Want Christus is niet binnengegaan in het heiligdom dat met handen gemaakt is en dat een tegenbeeld is van het ware, maar in de hemel zelf, om nu voor het aangezicht van God te verschijnen voor ons. En het laatste gedeelte, het vierde gedeelte, vers 25. En dat niet om zichzelf dikwijls te offeren, zoals de hoge priester elk jaar in het heiligdom binnengaat met bloed dat niet van hemzelf is. Want dan had hij vanaf de grondlegging van de wereld dikwijls moeten lijden. Maar nu is hij bij de voleinding van de eeuwen eenmaal geopenbaard om de zonde te niet te doen door het offer van zichzelf. En zoals het voor de mensen beschikt is, dat zij eenmaal moeten sterven en dat daarna het oordeel volgt, zo zal ook Christus, die eenmaal geofferd is om de zonde van velen weg te dragen, voor de tweede keer zonder zonde gezien worden door hen die hem verwachten tot zaligheid. Amen. Laten we bidden.
Vader, we komen tot u in de naam van uw kostbare Zoon, Jezus Christus. Heer, en wat een rijkdom hebben we hier voor ons liggen in deze woorden van de Hebreeënbrief. En we willen u bidden, Heren, dat u ons de geest van openbaring schenkt, zodat de ogen van ons hart geopend zullen worden. En wij zullen zien datgene wat u door deze verse heen wilt laten zien, Heren. Help ons om te komen tot een diepere kennis van wie Jezus is, hem meer te kennen. En beter te begrijpen wat de kracht is van het evangelie. Wat de kracht is van het offer van uw Zoon. En de kracht van het bloed wat uitgestort is voor ons. We bidden dat in Jezus' naam. Amen. Laten we gaan zitten. Misschien dat sommigen van jullie die mijn eerdere boodschappen hebben gehoord hier zullen denken, hij gaat toch niet weer een hele samenvatting geven van de Hebreeënbrief. Ja, ik ontkom er niet aan. Ik ontkom er niet aan om toch kort een samenvatting te geven van de Hebreeënbrief. Waarom? Omdat je anders gewoon niet goed deze verzen kunt begrijpen. We zijn vaak zo geneigd om gewoon een vers uit een brief te plukken, zoals de Hebreeënbrief, en die meteen toe te passen op de manier zoals dat voor ons in ons hoofd met ons referentiekader logisch lijkt. Dat is niet de manier om een vers correct te begrijpen. Om een vers correct te begrijpen moet je eerst de vraag stellen, wat is nou het doel van de bredere context van deze brief, van dit document? En vervolgens, waar zijn we eigenlijk nu beland in die brief? En wat is de grotere lijn van de boodschap die de auteur en de Heilige Geest door de auteur wil overbrengen aan zijn publiek? En vervolgens gaan we pas kijken naar dat vers. En in die kaders kunnen we de vraag stellen, maar wat betekent dit nu dan voor mij? Nou, de Hebreeënbrief is geschreven aan Joodse christenen. Of in elk geval een gemeenschap, vermoedelijk in Italië, een gemeenschap van christenen uit de Joden, waarvan een deel lijkt te twijfelen of dat ze zich volop moeten committeren aan Jezus als de Messias, of terugkeren naar het oude verbond, naar Mozes. Terug naar de tempeldienst, terug naar het Levitisch hoge priesterschap, terug naar de dierenoffers, terug naar de ceremoniële aspecten van het oude verbond. Of volledig binnengaan in dat nieuwe verbond en in de rust van het evangelie. De twijfel die er zat in de eerste eeuw bij de Joden om al dan niet Jezus als Messias te erkennen, is voelbaar in deze brief. En er worden steeds opnieuw argumenten vanuit de oud-testamentische geschriften aangehaald. Met andere woorden, die geschriften werden bekend verondersteld bij de auteur voor zijn publiek. Hij denkt, mijn publiek weet welke schriften ik bedoel, waar ik naar verwijs. En hij gebruikt steeds oud-testamentische voorbeelden om een argument neer te zetten dat het nieuw verbond en de Heer Jezus Christus aangekondigd zijn. En dat door niet binnen te gaan in dat nieuwe verbond, zij eigenlijk niet alleen ongehoorzaam zijn aan de Heer Jezus Christus of aan de apostelen, maar ongehoorzaam zijn aan hun eigen geschriften. Dat is een lange zin, maar dat is in feite waar de Hebreeënbrief zich op richt. In de laatste vers van de Hebreeënbrief, dan zie je ook dat de auteur naar zijn brief verwijst als een brief van vermaning. Het is een vermaning, het is een aansporing, het is een opdracht. Ga binnen. En tegelijkertijd zit daar de keerzijde aan dat als ze niet binnengaan, dat daar enorme consequenties aan zitten. En daarom zijn de waarschuwingen die door de hele Hebreeënbrief heen, als het ware vervlochten zijn, zo ernstig. Het zijn zulke ernstige waarschuwingen. Waarom? Omdat als deze Joodse gelovigen niet zich volop committeren aan de Heer Jezus Christus, dan is er geen ander offer buiten hem wat hen kan redden. Daarom is de waarschuwing keer op keer zo ernstig. En de Hebreeënbrief laat steeds zien, er zit ook een logische opbouw in, hoe het nieuwe verbond beter is dan het oude verbond. Dat begint al in hoofdstuk 1. Het woord wat steeds terugkomt is beter, meer. Hoofdstuk 1, daar wordt geschreven dat de Zoon een betere openbaring is, een vollere openbaring dan de oud-testamentische geschriften gegeven door middel van de profeten. Als je kijkt naar hoofdstuk 1 verder, dan wordt er gesproken over het feit dat de Zoon een betere natuur heeft dan de engelen. De engelen die als bemiddelaars betrokken waren bij het geven van het oude verbond. En dan gaat hij door en dan in hoofdstuk 2, daar lezen we over een zo'n grote verlossing. Een grotere verlossing, een betere verlossing dan geboden kon worden in het oude verbond. En lezen we dan door, dan in hoofdstuk 3 wordt het contrast met Mozes neergezet en wordt Jezus getoond als een betere middelaar dan Mozes.
En als je dan doorgaat naar hoofdstuk 4, dan wordt er gesproken over het binnengaan in een rust. En dan gaat het over een betere rust. Een betere rust dan de Sabbat. Een betere rust dan het beloofde land binnengaan, wat als Israël zijnde ook gezien werd als het binnengaan in de rust. Maar hij zegt, nee, maar er was nog een rust die is aangekondigd in de psalmen. Zelfs nadat ze de Sabbat al hadden en nadat ze het beloofde land al waren binnengegaan, kennelijk blijft er een rust bestaan voor Israël. Welke rust is dat? De rust die is gekomen met de Heer Jezus Christus. Die heeft gezegd, kom tot mij, alle die vermoeid en belast zijn, en ik zal jullie rust geven. Dat is de rust waar we moeten binnengaan, Hebreeën hoofdstuk 4. Hebreeën hoofdstuk 7 wordt gesproken over een beter priesterschap. Daar wordt het contrast gelegd tussen het Levitisch priesterschap, wat het priesterschap was onder het oude verbond, en een ander soort priesterschap, een andere orde, namelijk die volgens Melchizedek. De orde van Melchizedek. En daar wordt gesproken over de Heer Jezus, die priester is volgens een betere priesterorde. Dus je ziet keer op keer, beter, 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 beter. Er is een vergelijking gaande tussen het oude verbond en het nieuwe verbond, waarbij de auteur steeds zegt, verlaat dat oude en ga binnen in dat nieuwe. Blijf niet op twee gedachten hinken. Of erger nog, ga niet weg van dat nieuwe verbond terug naar het oude verbond, denkende dat je daarmee nog steeds God zult behagen, want je zult God in feite de rug toekeren door dat te doen. Er wordt gesproken in hoofdstuk 8 over een beter verbond met betere beloften. En daar wordt een grote pleidooi gevoerd op basis van Jeremia 31, vers 31 tot 34. En dan zegt de auteur van de Hebreeënbrief, kijk nou toch eens naar Jeremia 31. Er wordt een nieuw verbond aangekondigd. In die dagen zal ik met het volk Israël, met het huis van Israël, een nieuw verbond sluiten. Niet zoals dat oude verbond. Niet zoals het oude verbond. Er komt een nieuw, kwalitatief, beter verbond. En dan worden er in Jeremia 31, vers 31 tot 34 beloften gegeven. Ken je ze? Beloften? Misschien iets om eens na te lezen welke beloften dat zijn. Maar dat zijn beloften die je vervuld ziet worden in het nieuwe verbond. Dat een ieder mij zal kennen van de kleinste tot de grootste toe. Dat heeft te maken met het ontvangen van de Heilige Geest, het worden van een kind van God en hem kennen. Daarom zegt 1 Johannes, u hebt alle de zalving ontvangen. U heeft het niet nodig dat iemand u onderwijst, want u alle kent hem. Hoe is dat mogelijk? Dat is een van de beloften van het nieuwe verbond. Of ik zal de wet in hun harten schrijven. Hoe is dat mogelijk? Doordat de Heilige Geest een nieuw hart geeft aan mensen die inkomen in het nieuwe verbond. Door wedergeboorte. De belofte van de Heilige Geest is daar al gegeven. En zo zijn er allerlei aspecten aan dat nieuwe verbond. Maar de auteur zegt, er zijn betere beloften. En natuurlijk maakt hij dan zijn argument, als God een nieuw verbond sluit, dan heeft dat allerlei nieuwe implicaties. En dan komen we in vers 9 tot 10. Als er een nieuw verbond moet worden gesloten, dan is er als gevolg ook een nieuw offer nodig. Voordat we gaan kijken naar onze verzen, is het goed om iets te beseffen. Een van de grootste blokkades voor de Joden in de eerste eeuw om Jezus te ontvangen als Messias was het feit dat Jezus was gekruisigd. Dat was niet hun verwachting van wat de Messias zou komen doen. En dat zien we zelfs bij Petrus, dat zien we bij de apostelen. Jezus vertelt, als het ware in de aanloop naar zijn kruisiging, op Gethsemane, wanneer ze onderweg zijn naar Jeruzalem, hij vertelt zijn discipelen keer op keer, ik ga gekruisigd worden. En toch overvalt het hun alsof Jezus niks gezegd heeft. Hoe kan dat? Heb je wel eens gelezen dat je denkt, hé, maar de Heer Jezus waarschuwt ervoor. Hij zegt, ik ga lijden, ik ga kruisigen, ik zal overgegeven worden. En toch, wanneer het allemaal gebeurt, lijkt het alsof het de apostelen volledig overvalt. En ze nog alsof de Heer Jezus niks gezegd heeft. Hoe komt dat? Omdat het zo inging tegen hun verwachting. Ze dachten, ja, ik weet niet wat de Heer Jezus nu zegt, maar ja, nou laat maar. Ja, zoals wij vaak ook de Bijbel lezen. Ja, dat snap ik even niet. Nou, ik lees wel verder naar het volgende vers. Hè. Ze dissocieerden zichzelf van die dingen waar Jezus zo duidelijk over had gesproken. Omdat het niet aansloot bij hun verwachting. Sterker nog, wanneer de Heer Jezus Petrus als het ware laat zien dat het hem vanuit de hemel geopenbaard is. Dat Jezus de Messias is. Dat hij de Zoon van God is. De vervulling van Psalm 2. En de Heer Jezus zegt, vlees en bloed hebben je dat niet geopenbaard, Petrus. Maar mijn Vader die in de hemel is. Dan begint de Heer Jezus zijn lijden aan te kondigen en dan zegt Petrus, weet je het nog? Maar dat zal niet gebeuren. Wat zegt Jezus dan? Die Petrus die als het ware net geprezen werd als zijnde iemand die een openbaring had ontvangen van de Vader. Het volgende wat Jezus zegt is, ga achter mij Satan. Je bent niet bedacht op de dingen van God, maar op de dingen van de mensen.
Zie je, het ging zo in tegen hun verwachting dat de Messias zou lijden en sterven. En dat geldt niet alleen voor de apostelen, maar dat is de Joodse mindset. Dat was de reden waarom het voor hun moeilijk was om Jezus als Messias te ontvangen. Het ging in tegen hun verwachting. Dus wanneer wij aankomen in hoofdstuk 9 van de Hebreeënbrief en hoofdstuk 10, waar het gaat over dat volmaakte offer, dan wil de auteur als het ware laten zien aan zijn Joodse publiek dat het offer van de Heer Jezus niet alleen als het ware nodig was, maar dat het aangekondigd was en onvermijdelijk was. En dat ze dat hadden kunnen weten vanuit hun eigen geschriften. Dat is, laten we zeggen, de hoofdlijn die je moet vasthouden wanneer je dit gaat bekijken. En we gaan nu kijken naar het eerste aspect van die vier aspecten. En in feite zijn die vier aspecten vier argumenten gericht aan het Joods publiek, op grond waarvan het bloed van de Heer Jezus, dat wil zeggen zijn dood, zijn offer, noodzakelijk is. Nou, als je kijkt naar vers 15 tot 20, ik zal de versen niet opnieuw lezen, maar dat worden de versen die het ingewikkeld zijn vandaag om jullie goed daarin mee te nemen. Want die versen gaan over dat eerste aspect. Het betere bloed is nodig voor de inwijding van een beter verbond. Als je christenen vraagt vandaag de dag, waarom was het nodig dat Jezus bloed uitgegoten werd? Dan zullen de meeste christenen zeggen, dat was nodig voor vergeving van zonden. Het was nodig voor rechtvaardiging. Nou, dat is waar. Daar is niks aan gelogen. Dat is helemaal juist. Maar wat veel christenen niet zullen antwoorden is dat Jezus zijn bloed moest worden uitgestort ter bekrachtiging van een nieuw verbond. En dat is wel wat hier staat. En ik wil je vandaag laten zien wat dat betekent. Omdat ik denk dat dat hetgene is wat de meeste christenen niet helder hebben. Vers 15 tot 20. Als je je Bijbel voor je hebt, probeer die als het ware even in je gedachten te arseren. Want daar kijken wij nu naar. Daarom, vers 15, is hij de middelaar van het nieuwe testament, omdat nu de dood heeft plaatsgevonden tot verzoening van de overtredingen die er onder het eerste verbond waren, de geroepenen de belofte van de eeuwige erfenis ontvangen. Er wordt in deze verse gesproken over een testament of een verbond. Er is een complicatie in deze verse, en dat is een complicatie, een ingewikkeld aspect, waar ik jullie kort iets over wil vertellen, omdat ik denk dat je er nog nooit over nagedacht hebt. Maar er is in deze verse een hele grote uitdaging voor Bijbelvertalers geweest. Waarom? Omdat er daar in het Grieks een woord wordt gebruikt, een aantal keer, en dat woord is diatheke. Diatheke. En dat Griekse woord is het woord voor verbond. Maar het is ook het woord voor testament. En de vertalers hebben een keuze moeten maken tussen één van die twee concepten. Een verbond is niet hetzelfde als een testament. Zoals je weet misschien. Daar zal ik straks jullie wat in laten zien. En ik zal je dan ook laten zien waarom ik denk, en dat is het meest controversiële wat ik vandaag met jullie zal delen, waarom ik denk dat zelfs de herziene Statenvertaling en de Statenvertaling hier de verkeerde vertaalkeuze heeft gemaakt. Maar daar komen we straks. Maak je geen zorgen, ik zal uitleggen waarom. En je mag zelf daar uiteindelijk jouw overtuiging in behouden. Maar voordat we daar kijken, wat is nou eigenlijk een verbond in de Bijbel? Wat is een verbond? We zien in het Oude Testament steeds opnieuw dat God verbonden sluit. In Genesis 8 en 9, daar lezen we dat Noach een offer brengt en vervolgens sluit God met Noach een verbond. En in het verhaal van Abraham, daar lezen we dat God met Abraham een verbond sluit, terwijl Abraham meerdere dieren in stukken snijdt en God vervolgens daar tussendoor gaat. En als we kijken naar het Sinaï-verbond met Mozes, dan zien we dat er allerlei dieren worden geslacht, stieren onder andere, wanneer God met hem en Israël een verbond sluit. Nou, waarom zien wij nou steeds opnieuw dat wanneer God een verbond sluit, dat samengaat met een offer en met bloed? Als jij vandaag de dag een contract afsluit voor een telefoonabonnement, ja, dan moet je misschien iets ondertekenen, zelfs dat tegenwoordig niet meer, dat gaat vaak digitaal. Maar het is niet zo dat als jij naar Vodafone gaat of zo, en je zegt, nou, ik wil graag een abonnement bij jullie afsluiten, 2 jaar abonnement, telefoon erbij, en dan betaal ik 30, 40 euro per maand of zo, dat ze dan zeggen, oké, nou, meneer, wilt u dit echt? Ja, dat wil ik echt. Oké, dit is het contract, bent u het ermee eens? Ja, ik ben het ermee eens. Oké, nou, dan gaan we nu even de dieren erbij pakken. Hak, hak, hak. Dieren door midden, splitsen. Gaan we eventjes allebei door die dieren heen lopen. Zo worden vandaag de dag verbonden, lees contracten, niet gesloten. Maar in de tijd van de Bijbel was dat wel hoe het ging. En dan heb ik het niet over, als het ware, telefooncontracten. Nee, ik heb het over verbonden tussen volkeren. Verbonden tussen
volkeren, politieke verdragen, werden gesloten op deze manier in de tijd van Abraham en de honderden jaren daarna. En dat zien we bijvoorbeeld ook in Genesis 15. In Genesis 15, pak het er even bij. Genesis 15 vanaf vers 7. Daar staat dat God spreekt tot Abraham en dit zegt. Verder zei hij, dat is de Heere God, tegen hem, dat is Abraham. Ik ben de Heere die u uit Ur van de Chaldeeën geleid heeft om u dit land te geven om het in bezit te nemen. Hij zei, dus het antwoord van Abraham, Heere, Heere, waardoor zal ik weten dat ik het in bezit zal krijgen? Denk daar eens over na. Dit is, eigenlijk is dit, zou je zeggen, best een brutale vraag. Hè? God zegt in feite, dit is mijn belofte. Ik ben de Heere die u uit Ur van de Chaldeeën geleid heeft. Waarom? Om u dit land te geven, om het in bezit te hebben. Abraham zou ook kunnen zeggen, nou, dank u wel. Fijn dat u dat beloofd hebt, hè? Want dat is een belofte van God. In plaats daarvan zegt Abraham, Heere, Heere, waardoor zal ik weten dat ik het in bezit zal krijgen? Hoe weet ik dit nou zeker dat dit ook echt gaat gebeuren? Is Gods woord dan niet genoeg? En nou zou je kunnen denken dat God als het ware boos wordt op Abraham. Abraham, besef je dan niet wie ik ben? Besef je dan niet dat ik niet lieg? Dat mijn ja, ja is en mijn nee, nee. En als ik zeg dat je dat zult krijgen, dan zul je het krijgen. In plaats daarvan wordt God niet boos, maar komt hem tegemoet. En dan staat er vers 9. Hij zei tegen hem, haal voor mij een driejarige jonge koe, een driejarige geit, een driejarig ram, een tortelduif en een jonge duif. En voor ons Hollanders is dit natuurlijk een volstrekt mysterieus antwoord als je dit leest. Hè? Zeker als je jong bent en je leest voor het eerst de Bijbel. Zeg Abraham, maar hoe zal ik het weten? Zegt God, nou haal even dit dier, dat dier, dat. Heer, maar wat hebben die dieren te maken met wat u mij belooft? Is toch apart eigenlijk dat God dat antwoord dan weer geeft. Maar wat is God aan het doen? Want Abraham lijkt hier niet verbaasd door te zijn. Hij geeft de opdracht om die dieren in tweeën te splitsen, ze uit elkaar te leggen. En terwijl God de verdere kaders geeft van zijn belofte, staat er vers 17, het gebeurde dat de zon onderging en het werd donker. En zie, er was een rokende oven en een brandende fakkel die tussen die stukken doorging. Vers 18, op die dag sloot de Heere een verbond met Abraham en hij zei, aan uw nageslacht heb ik dit land gegeven. Van de rivier van Egypte af tot aan de grote rivier, de rivier de Eufraat. En wat zien we hier gebeuren? Abraham die valt in een soort slaap. Maar God zelf in de vorm van zo'n fakkel, een brandende fakkel, gaat door die stukken heen. En sluit op die manier een verbond met Abraham. En dan nog zeg je misschien, maar waarom met die dieren? Waar is dat nou precies voor nodig? In de tijd van Abraham werd een verbond gesloten. En had een verbond een aantal aspecten. Het had vaak een historische inleiding, net als dat hij die hier heeft. Hè? Ik ben de Heere uw God die u uit Ur van de Chaldeeën geleid heeft. Bij de sluiting van het Sinaï-verbond zie je ook zoiets. Dat de Heer zegt, ik ben de Heere uw God die u uit het slavenhuis Egypte bevrijd heeft. Hè? Dus de historische inleiding. Vervolgens een grensafbakening. Er staan bepalingen, als het ware de kaders van dat contract, van dat verbond. Er zijn getuigen van dat verbond. Er worden zegeningen en vervloekingen uitgesproken bij het naleven van het verbond, respectievelijk het verbreken van het verbond. Dat zijn de algemene kaders van verbonden zoals die werden gesloten in die tijd. En zeg je maar, waarom dan die dieren? Die dieren die symboliseren dat degene die er tussendoor gaat eigenlijk zegt, als ik mijn woord niet waar maak, mogen met mij gebeuren zoals gebeurd is met deze dieren. Met andere woorden, ik zal sterven. Als je kijkt naar Jeremia 34, dan zie je datzelfde concept. Honderden jaren nadat het sluiten van het verbond met Abraham heeft plaatsgevonden in Genesis 15, zie je in Jeremia 34, vers 18, dat er weer een verwijzing is naar zo'n soort verbondsluiting. En dan staat er in Jeremia 34, vanaf vers 18, dat de Heer zegt, ik zal de mannen die mijn verbond hebben overtreden, die de woorden van het verbond dat zij voor mijn aangezicht gemaakt hadden niet uitgevoerd hebben, maken, en let goed op, maken als het kalf dat zij in twee hebben gesneden en tussen de stukken waarvan zij zijn doorgegaan. Zie je, hier zie je wat het betekent, zo'n verbond. In de historische context, binnen de kaders van de Bijbel, de Heer God zegt, zij die mijn verbond gebroken hebben, terwijl ze toch door die stukken van de dieren heen zijn gegaan, ik zal hen maken zoals de dieren waardoor zij zijn heen gegaan. Dus een verbond werd gesloten op een offer, op basis van bloed, op basis van de doden, zou je kunnen zeggen.
En dat is belangrijk om te weten, om te begrijpen wat er gebeurt vervolgens in onze vers in Hebreeën hoofdstuk 9. Want wat hadden we gezien in Hebreeën hoofdstuk 8? Er is een nieuw verbond aangekondigd in Jeremia 31. Zijn boodschap aan de Joden is: in jullie geschriften lezen we dat er een nieuw verbond te verwachten is. Maar een nieuw verbond impliceert dat er ook een nieuw offer moet plaatsvinden. Nou, kijk goed met mij naar vers 15. En dan staat er: daarom is hij de middelaar van het nieuwe verbond. Kijk, hier komt dus het ingewikkelde. Nu moet de vertaler een keuze maken. Ga ik dit vertalen als testament of als verbond? Nou, wat is een testament? We hebben het nu gehad over een verbond. Een testament is eigenlijk ook een soort verbond. Maar een testament is een heel specifiek soort verbond. Want als je een testament opstelt, dan doe je dat omdat je op een dag weet dat je gaat sterven. En misschien dat je dan zegt, nou ja, ik wil dat 50% van mijn bezit gaat naar mijn kind. Ja, 50% van mijn bezit gaat naar mijn broer. Dat is een testament. Een testament opstellen, en dat was in die tijd van de Hebreeënbrief net zo goed zo in de Grieks-Romeinse wereld. Een testament was een soort laatste wilsverklaring. En het ingewikkelde is dat het Griekse woord wat hier dus van vers 15 tot 20 gebruikt wordt. Even kijken hoor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 keer. Staat er 7 keer. Diatheke. De vertalers moesten een keuze maken. Wat bedoelt nou de auteur? Heeft hij het over een verbond of heeft hij het over een testament? Omdat in de Griekse wereld, in het Grieks, diatheke eigenlijk altijd ging over een testament en niet over een verbond. Maar het probleem is dat het Hebreeuwse woord voor een verbond, en dat is berit. Berit wordt steeds vertaald ook als diatheke. Dus nu zit de vertaler van de Hebreeënbrief, of dat je nu de Statenvertaling vertaler was, of de Herziene Statenvertaling, of welke vertaler dan ook. Je zit met een dilemma. Wat bedoelt hij nou? Bedoelt hij nou een verbond of bedoelt hij nou een testament? Als de auteur het heeft over een testament, en er zijn goede argumenten voor om het zo te vertalen, dan bedoelt hij waarschijnlijk dit. Dan bedoelt hij dat Jezus door zijn volmaakte leven op aarde de zegen van God verdiend heeft. Dat Jezus als het ware een testament heeft opgesteld om zijn erfenis die hij verdiend heeft te geven aan gelovigen na zijn sterven. Waarbij op het moment dat hij sterft aan het kruis de erfenis bindend geworden is en van kracht is gegaan na zijn dood. En dus de erfenis wordt gegeven aan de gelovigen. Dat zou de manier zijn om die verse te lezen als er wordt bedoeld met diatheke een testament. En dat is de interpretatie van de meerderheid van vertalers en het is de interpretatie van de meerderheid van bijbelcommentaren. En er zijn ook goede redenen om dat te geloven, zeker vers 17b. In vers 17b daar staat, want een testament of verbond, een testament, een diatheke, is bindend na iemands dood. Het wordt immers nooit van kracht zolang de maker van het testament nog leeft. Ja, dat is logisch, als je het moet vertalen als een last will, als je het vertaalt als een testament. Want ja, dat gaat pas in als iemand sterft, niet daarvoor. Kan hij nu al zeggen van, pa, ma, hè, ik sta in jullie testament, ik wil eigenlijk dat nu vast claimen. Hè, dan zullen je ouders zeggen, ja, maar dat, een testament, dat is pas van kracht als wij sterven. Hè, los van dat dat natuurlijk geen beleefde vraag is om te stellen, maar dat is ook hoe het werkt met een testament. Je kunt niet naar een notaris gaan en een testament claimen voordat de steller van het testament gestorven is. Maar toch is er een reden waarom ik denk dat je het niet het best kunt vertalen als testament, ondanks dat de meeste christenen ook door de geschiedenis heen het wel zo vertaald hebben. Want stel je voor, als we het zouden vertalen als verbond, dan heeft dat als voordeel dat het veel logischer voortvloeit uit de lijn van wat de Hebreeënbriefschrijver zegt. Hij zegt in feite, hoofdstuk 8, er is een nieuw verbond aangekondigd. Hoofdstuk 9, een nieuw verbond impliceert een nieuw offer ter bekrachtiging van het nieuwe verbond. En let op wat er gebeurt als we het zo vertalen, vanaf vers 15. Daarom is hij de middelaar van het nieuwe verbond. Opdat nu de dood heeft plaatsgevonden tot verzoening van de overtredingen die er onder het eerste verbond waren, de geroepenen de belofte van de eeuwige erfenis ontvangen. Vers 16, immers waar een verbond is, daar is het noodzakelijk dat de dood van de maker van het verbond binnengebracht wordt. Want een verbond is bindend op de doden. Zo kun je het vertalen, op de doden. Het wordt immers nooit van kracht zolang de maker van het verbond nog leeft. Daarom is ook het eerste niet zonder bloed ingewijd. Ook deze vertaling heeft bepaalde problemen in de context. Maar het punt is dat het iets beter voortvloeit uit wat ik net liet zien, dat een verbond altijd gesloten wordt op de doden. Dat wil zeggen op de symbolische uitbeelding door middel van een offer van de commitment die de steller van het verbond maakt om te zeggen, ik zal dit uitvoeren op mijn leven.
op mijn leven. En als je het zo vertaalt, dan vloeit ook vers 18 wat logischer voort uit vers 15 tot 17. Want er staat, daarom is ook het eerste niet zonder bloed ingewijd. Nou, ik vertel hier iets over het verschil tussen een testament en een verbond. Maar je weet misschien dat wanneer we het hebben over de Bijbel, dan hebben we het over het Oude Testament en het Nieuwe Testament. En misschien heb je nooit bij stilgestaan. Wat bedoelen ze nou eigenlijk met een Oud Testament en een Nieuw Testament? Dat is een traditie die is ontstaan in het christelijk geloof om dat zo te noemen. Maar ik denk persoonlijk beter dat je kunt spreken over het Oude Verbond en het Nieuwe Verbond. Het is met name Hebreeën hoofdstuk 9. En die vertaling van Diatheke die heeft gemaakt dat we het Oude en het Nieuwe Testament zijn gaan noemen. Maar ik denk dat je het Oude Verbond niet zo goed kan uitleggen als een testament. Goed. Waarom noem ik dit? Misschien zeg je, joh, dit zijn toch details, dit is toch helemaal niet belangrijk? Nou, het is belangrijk om de lijn van de gedachte te volgen en ook de kracht te begrijpen van het bloed van de Heer Jezus. Want wat zegt de Heer Jezus wanneer hij spreekt met zijn discipelen op de avond voor zijn kruisiging, in de nacht daarvan? Dan staat er in Lucas 22 vanaf vers 19, hij nam het brood en nadat hij gedankt had, brak hij het en hij gaf het aan hem met de woorden, dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt, doe dat tot mijn gedachtenis. Evenzo nam hij ook de drinkbeker na het gebruiken van de maaltijd en hij zei, deze drinkbeker is het nieuwe verbond in mijn bloed dat voor u vergoten wordt. Wanneer de Heer Jezus daar zit met zijn apostelen, sluit hij het nieuwe verbond. In welk bloed? In zijn eigen bloed. En als je nu beseft wat de functie is van zo'n offer in de kader van een verbond, dan kan je het toepassen op je eigen leven. Wanneer Jezus zijn bloed geeft op Golgotha, doet hij dat niet alleen om jouw zonde te vergeven, zoals we straks zullen zien, maar hij doet het om jou de garantie te geven dat de beloften van het nieuwe verbond zullen worden waargemaakt. Op zijn leven. Begrijp je dat? Besef je de waarde van zijn bloed? Zegt, net als Abraham, kan je als het ware zeggen als christen, Heer, u heeft beloofd dat mijn zonden vergeven zijn. U heeft beloofd dat ik gerechtvaardigd zou worden. Maar hoe zal ik weten dat het ook echt gebeurt? Zegt God, op dit bloed. Op dit offer van het nieuwe verbond. Zul je dat weten? Het bloed van de Heer Jezus is niet zoiets iets mystieks als dat het soms in de christelijke wereld wordt beleefd, hè? Het bloed van de Heer Jezus, de kracht ervan. Nee, het gaat om het bekrachtigen van een nieuw verbond. Op dat moment laat God zien, er wordt hier een nieuw verbond gesloten en je kunt weten dat ik de beloften van dat nieuwe verbond zal uitvoeren. Je mag die garantie hebben. Je mag ook kijken naar het bloed van de Heer Jezus. En Paulus gebruikt dit argument. Hij zegt, als God, in de Romeinenbrief zegt hij dat, Romeinen hoofdstuk 8, als God zijn enige zoon niet heeft achtergehouden, zal hij ons dan met hem niet alle dingen geven? Dat is hetzelfde argument. Zegt, dat verbond is gesloten op basis van het bloed van zijn zoon. Is hij dan niet betrouwbaar? Mogen we dan niet verwachten dat alle beloften die hij heeft gesloten aan ons ook uitgevoerd wordt? De Heer Jezus zegt, dit is het nieuwe verbond in mijn bloed. Dat is wat het betekent. Dit is het nieuwe verbond in mijn bloed. En er zijn mensen vandaag de dag die zeggen, ja, maar het nieuwe verbond, als je mijn YouTube-kanaal wel eens volgt, ik heb daar recent op gereageerd, op iemand die claimt dat het nieuwe verbond nog niet ingegaan is. Dat we nog helemaal niet zijn onder het nieuwe verbond. Dat het nieuwe verbond nog niet bekrachtigd is. Nou, Hebreeën hoofdstuk 9 is het daar niet mee eens. Het nieuwe verbond is bekrachtigd. Op welk moment? Op het moment dat het offer werd gebracht. Toen werd het verbond bekrachtigd. 2000 jaar geleden begon het nieuwe verbond. Laten we gaan naar het tweede punt. Ik zal daar wat korter doorheen gaan. Maar dit is eigenlijk het belangrijkste wat ik je wil meegeven. Wat veel christenen niet beseffen. De kracht van het bloed van de Heer Jezus zit onder meer in het feit dat daardoor het nieuwe verbond is bekrachtigd. Jij hebt meer als christen van God ontvangen dan slechts een belofte op eeuwig leven. Hij heeft een verbond gesloten met jou. En hij heeft zijn zoon niet gespaard om dat verbond te bekrachtigen. Vers 21 tot 22, tweede aspect. Beter bloed voor een betere reiniging en betere vergeving. Er staat vers 21, ook de tabernakel en ook al de voorwerpen voor de eredienst besprenkelde hij op dezelfde manier met het bloed. En bijna alles wordt volgens de wet door het bloed gereinigd. En zonder het vergieten van bloed vindt geen vergeving plaats. Nu komt eigenlijk het tweede argument van de auteur. Hij zegt, kijk nou eens naar jullie ceremoniële wet. Kijk eens wat je aan het doen bent. Je bent steeds opnieuw bezig met bloed uitstorten. Met dieren slachten. En niet alleen bij de bekrachtiging van het oude verbond met Mozes. Maar ook voortdurend herhaaldelijk bij het steeds opnieuw middels de Joodse feesten brengen van offers
om herinnerd te worden aan het probleem van de zonde. We hebben net gezien dat een van de functies van het offerbloed, zowel in het oude verbond als het nieuwe verbond, is de inauguratie of de inwijding of de bekrachtiging van een nieuw verbond. Maar hier zien we dat het bloed meer functies heeft dan alleen dat. Er staat bijna alles wordt volgens de wet door bloed gereinigd. Als jij jouw huis schoonmaakt, doe jij dat niet met bloed. Denk ik. Tenminste, als je dat wel zou doen, dan zou je waarschijnlijk door een psychiatrische crisisdienst worden bezocht op enige dag en in een gesloten afdeling worden geplaatst. En toch zegt de auteur hier dat in de wet van Mozes alle dingen gereinigd worden met bloed. Als jij een emmer bloed zou hebben en je gaat met een kwast of met hyssop, zoals ze in die tijd een kwast maakten met een bepaald soort plant. Als je daarmee hier de muren gaat verven en dan de andere gemeente hier op zondag komt en zegt maar, wat is hier gebeurd met onze muur? Ja, ik heb hem schoongemaakt. Wat bedoel je schoongemaakt? Het is helemaal rood. Ja, het is bloed. Wat? Het is nogal niet intuïtief om te denken dat dingen met bloed schoongemaakt worden. Maar wat wordt hier dan bedoeld? Wat bedoeld wordt is dat in een juridische zin, in een ceremoniële zin, werden mensen gereinigd door het bloed. En dat geeft aan, wanneer er staat door het bloed werd alles gereinigd, dat die dingen onrein waren in zichzelf. Dat is een van de dingen die de Jood zou moeten zien wanneer hij kijkt naar de inauguratie van het Oude Verbond en de herhalende rituelen onder het Oude Verbond van Mozes. Eén ding zou hem heel duidelijk moeten zijn en dat is, kennelijk ben ik onrein. Want ik moet steeds opnieuw en de attributen van de ceremonieën van het Oude Verbond, zoals de tabernakel en de vaten in de tabernakel en zelfs het verbondsboek, moet besmeurd worden met dat bloed. Kennelijk ben ik en zijn deze dingen in zichzelf onrein. Het Oude Verbond had de functie om de mens te laten zien dat hij in zichzelf onrein is. En niet alleen hij zelf, maar de dingen die hij voortbrengt met zijn handen, zijn werken, zelfs de tabernakel die ze gemaakt hadden op opdracht van God, moest gereinigd worden. De mens in zijn eigen natuur en de werken die hij voortbrengt vanuit zijn zondige natuur zijn voor God onrein en moeten gereinigd worden. Dat is een tweede functie. Derde functie van het bloed is, zonder het vergieten van bloed vindt er geen vergeving plaats. Ook dat zou de Jood moeten zien als hij bezig is met het houden van die ceremoniële wet. Steeds opnieuw die offers brengen. Wat betekent dat? Waarom is er bloed nodig voor vergeving? Dat is een simpel vers wat jou in de kern laat zien waar bloed voor nodig is. Romeinen 6 vers 23. Het loon van de zonde is de dood. Het loon van de zonde is de dood. Dat is de reden waarom bloed nodig was voor vergeving van zonde. Een heilig, rechtvaardig God kan zonde niet simpelweg door de vingers zien, omdat dat onverenigbaar is met wie God ten diepste is. Heilig, rechtvaardig en onbevlekt. Rein. Zoals de moslims soms denken dat God zonde wel gewoon aan de kant kan schuiven zonder dat er iets voor nodig is. Zo wisten Joden in feite beter. Zij wisten beter door hun ceremoniële wet. Zij wisten dat er iets meer nodig was dan simpelweg een God die arbitrair zegt, jij bent vergeven. Nee, er was bloed nodig. Er was een plaatsvervangend offer nodig. Het loon van de zonde is de dood. En dan zegt de Hebreeën briefschrijver in Hebreeën 9 vers 9, dat de tabernakel en al die verschillende vaten in de tabernakel een zinnenbeeld waren voor de tegenwoordige tijd. En staat er, in overeenstemming daarmee werden er gaven en slachtoffers geofferd die niet in staat waren hem die de dienst verrichtte, wat zijn geweten betreft, tot volmaaktheid te brengen. Dus ondanks dat die offers gebracht werden tot reiniging, werden de dingen ten diepste niet rein voor God. Ondanks dat die bloedoffers bedoeld waren tot vergeving, zegt de Hebreeënbriefschrijver, werden de mensen onder het oude verbond ten diepste niet vergeven. Zeg je maar, waarom doet God het dan? Om te laten zien wie hij is en wat er nodig is. Om vooruit te wijzen op het bloed dat wel het geweten kan reinigen. Namelijk het bloed van onze Heer Jezus Christus. Dus dat is het tweede argument. Het tweede argument is, kennelijk is er bloed nodig tot reiniging en tot een betere vergeving. Zou dat dan niet op een veel diepere manier nodig zijn wanneer God een nieuw verbond sluit, waarbij we niet langer te maken hebben met een aardse tabernakel, maar met het wezen der dingen zelf, namelijk de hemel. En dan komen we op het derde punt.
We hebben het gehad over het bloed tot bekrachtiging van het nieuwe verbond. We hebben gezien het bloed voor een betere reiniging en een betere vergeving. Nu komen we op het derde punt. Beter bloed voor een betere plek. Vers 23. Het was dus noodzakelijk dat de afbeeldingen van de dingen die in de hemelen zijn hierdoor gereinigd werden, maar de hemelse dingen zelf door betere offers dan deze. Zie je hoe de auteur verwijst naar de tabernakel en later naar de tempel en naar de vaten in de tempel en naar de priestergewaden en naar al die verschillende kaders van de ceremoniële kant van de wet van Mozes. Hij zegt al die dingen, en hij zegt dat niet op een respectloze manier, maar hij zegt al die dingen waren slechts, vers 23, afbeeldingen van de dingen die in de hemelen zijn. Afbeeldingen, in het Grieks hypodigma, modellen, voorbeelden. Maar zij waren niet het wezenlijke der dingen zelf. De tabernakel was als het ware een beeld van de hemelse realiteit waar God daadwerkelijk woont. En de auteur zegt als het ware, en als slechts die afbeelding al gereinigd moest worden door bloed en door offers, zou dan niet de realiteit van de hemel waar God werkelijk woont, en niet slechts op een vertegenwoordigende manier zoals in het heilige der heiligen van de tabernakel. Nee, als we het hebben over daar waar God werkelijk woont in de hemel, zou die hemel dan niet gereinigd moeten worden met een veel groter soort offer, hè, er staat met betere offers, dan deze. Zeg je, broeder Christus, maar er is maar één offer gebracht. Ja, maar hij heeft het niet over dat er meerdere offers nodig zijn, maar hij heeft het over een klasse van offers die hoger is dan slechts die klasse van offers van dieren onder het oude verbond. Hij zegt, de hemel moet gereinigd worden door een ander, een veel groter soort offer. Zie, volg je het argument nog? Dat is een argument richting de Jood. Die zegt, ja, maar lieve Jood, je begrijpt toch wel dat God niet echt in die tempel woont? Dat snap je toch wel? Ja, tuurlijk, dat snap ik wel. Maar begrijp je dan, Jood, dat waar God echt woont, als we echt in verbinding willen komen met de hemel, dat er dus een groter offer nodig is? Dat is een argument aan zijn Joodse publiek. En nou wil ik je één ding zeggen. Er staat hier iets ingewikkelds. Misschien heb je daar overheen gelezen als christen. Maar er staat hier iets ingewikkelds. Er staat, de hemelse dingen zelf moeten gereinigd worden door betere offers dan deze. Vers 23b. De hemelse dingen moeten gereinigd worden. Heb je er ooit over nagedacht? Zeg je, maar de hemel hoeft toch niet gereinigd te worden? Ik moet gereinigd worden, dat snap ik wel. Ik ben een zondaar. Ja, maar onder het oude verbond werd niet alleen maar Israël met het bloed ingesmeerd. Nee, de tabernakel werd ingesmeerd. Alle verschillende vaten werden ingesmeerd. Zeg maar, maar is dat dan ook zo in de hemel? Kennelijk wel. Er staat de hemel zelf. De hemelse dingen zelf moeten door betere offers dan deze gereinigd worden. Zeg je, maar waarom dan? Vanwege jou. Vanwege jou. Wanneer de Heer Jezus naar de hemel gaat, dan zegt hij daarvoor, hij zegt, ik ga heen om u een plaats te bereiden. De Heer Jezus is, sommige christenen hebben het idee dat Jezus naar de hemel is gegaan en dat hij daar een soort paleis voor jou aan het bouwen is. Dat is niet wat hij bedoelt. Denk je dat de God die in 6 dagen hemel en aarde geschapen heeft, dat hij nu 2000 jaar voor jou een huis aan het bouwen is, zoals Keith Green in een van zijn liedjes zegt? Dat is leuk voor de grap om dat te denken, maar dat is niet de waarheid. Dat is niet wat de Heer Jezus is gaan doen in de hemel, om jou een soort huis voor jou te bouwen daar. Nee, wat daarmee bedoeld wordt, is ten diepste hetzelfde als wat er gebeurt in de tabernakel. De tabernakel wordt gereinigd door dat bloed, zodat de priesters, die ook gereinigd zijn door het bloed, kunnen binnengaan in de tegenwoordigheid van God, als ware symbolische aanwezigheid op aarde. En de hemel wordt door de Heer Jezus gereinigd, opdat wij mogen toetreden tot God door Hem. Door Hem. Ik ga heen om u een plek te bereiden. Dat is een juridisch aspect. De Heer Jezus is naar de hemel gegaan om te zorgen dat wij daar ook mogen zijn. In zijn verbondsmiddelaarschap, in Christus, mogen wij zijn bij de Vader, maar niet buiten hem om. Beseffen wij hoe ontoegankelijk de hemel is voor ons zonder bloedoffer? Beseffen wij dat? Als je kijkt naar het hele Oude Testament en de ontmoetingen van zelfs de meest heilige mannen van God met God in de hemel, of een weergave daarvan, dan zie je dat de hemel volslagen ontoegankelijk is voor ons mensen. Denk aan Jesaja hoofdstuk 6, wanneer Jesaja
de Heer ziet op zijn troon. Wat zegt hij dan? Wee mij, want mijn ogen hebben de Heer gezien. En ik ben een man onrein van lippen, wonend te midden van een volk van onreine lippen. Hij zegt, wee mij. Jezaja had geen comfortabele ontmoeting met God op zijn hemelse troon. Nee, het was een ontmoeting die benadrukte hoe ontoegankelijk God was voor hem. En wat dacht je van Mozes? Mozes die de berg opging en ernaar vroeg, Heere, ik wil uw heerlijkheid zien. En op welke manier ziet Mozes vervolgens de heerlijkheid van God de Vader? Exodus 33, vers 20. Exodus 33, vanaf vers 20. Daar staat dat God zegt tegen Mozes, u zou mijn aangezicht niet kunnen zien, want geen mens kan mij zien en in leven blijven. Ook zei de Heere, zie, hier is een plaats bij mij waar u op de rots moet staan. En het zal gebeuren als mijn heerlijkheid voorbij trekt, dat ik u in een kloof van de rots neer zal zetten en u met mijn hand zal bedekken totdat ik voorbij gegaan ben. En zodra ik mijn hand wegneem, zult u mij van achteren zien. Heb je er ooit over nagedacht? Waarom heeft God überhaupt een achterkant? Een voorkant en een achterkant voor een God die geest is. Hoe is dit mogelijk? God wil iets heel dieps laten zien aan jou en aan mij en aan Israël en aan Mozes. Wat wil hij laten zien? Zodra ik mijn hand wegneem, zult u mij van achteren zien, maar mijn aangezicht zal niet gezien worden. Zelfs Mozes. Mozes, misschien wel de meest heilige man van het oude verbond. De openbaring die hij ziet, wanneer hij die ontmoeting verlangt te hebben met God, is beperkt. Beperkt op twee manieren. Beperkt van Gods kant en beperkt van zijn kant. Beperkt van Gods kant doordat God zegt, u zult mijn aangezicht niet zien, u zult slechts mijn achterste delen zien. Met andere woorden, Mozes ziet slechts een beperkt aspect van God. Dat is een realiteit die betrekking heeft op het hele oude verbond. Het oude verbond laat iets zien van God, ja. Maar slechts een beperkt aspect, niet zijn gezicht, maar zijn achterkant. Er is iets nodig om te zien. Er moet iets omdraaien voordat je zijn voorkant ziet. De beperkte openbaring die Mozes kan zien, en toch de hoogste openbaring die een mens misschien gehad heeft in het oude verbond, het is beperkt. Maar ook van Mozes kant is het beperkt. Het is niet dat God zegt, ik zal mijn achterste delen laten zien en that's it. Nee, hij zegt, en ook zal ik jou ergens plaatsen. Ik zal jou plaatsen in een rots. Ik zal je bedekken met mijn hand. En er zal een moment komen dat ik kort mijn hand zal verwijderen. En dan zul je die beperkte openbaring krijgen die ik je wil laten zien. Zie je, Mozes zelf zit ook in een soort, ja, ik stel het me zo voor, ik was er niet bij, ik kan het niet met autoriteit zeggen, maar het lijkt alsof hij in een soort koker zit. Alsof hij, doordat hij in die rot zit, dat er slechts een soort beperkte openbaring van God ook van zijn kant komt. Ook al was Mozes de grote middelaar tussen God en mensen in de kaders van het oude verbond, wat hij zag van God was beperkt en hoe hij kon verschijnen voor God was ook beperkt. En als je dat beseft, dat de mensen in het oude verbond, wanneer zij verschenen voor God, altijd beperkt konden verschijnen voor God, moet je nu eens lezen het vers wat wij hier lezen, vers 24. Want Christus is niet binnengegaan in het heiligdom dat met handen gemaakt is, dat een tegenbeeld is van het ware, maar hij is binnengegaan in de hemel zelf om nu voor de achterste delen van God te verschijnen? Nee, om nu voor het aangezicht van God te verschijnen. Dat wat Mozes niet mocht zien, Jezus verschijnt daar voor God de Vader. Voor zijn aangezicht, voor zijn prosopon. Dat is het Griekse woord voor aangezicht. En niet alleen is zijn ontmoeting met God als mens niet beperkt van Gods kant, want God laat zijn aangezicht zien aan zijn zoon, maar er staat, hij is gegaan om te verschijnen. De zoon is verschenen bij de Vader, zonder bedekking. Dit heeft nog nooit een mens gedaan. Dit heeft nooit een mens kunnen doen. Hier zien we een mens voor het eerst die als mens, misschien zou je denken, ja maar broeder Chris, de Heer Jezus was toch altijd al bij de Vader? Ja, maar niet als mens. Besef je dat? Natuurlijk was de Heer Jezus van eeuwigheid af als de Zoon in de Vader en bij de Vader, maar als God. En toen hij vlees geworden is, geboren werd op aarde, werd hij mens.
En pas bij zijn verheerlijking, na zijn kruisdood, gaat daar voor het eerst een mens binnen in de tegenwoordigheid van de Vader. En hij verschijnt zonder te sterven. Hij verschijnt aan het gezicht van God. Als de volmaakte middelaar, als de middelaar van een nieuw verbond. Dus het derde wat ik wilde benoemen is, het betere bloed is beter omdat het bestemd is voor een betere plek. De Heer Jezus is met zijn bloed als het ware binnengegaan in het ware heilige der heiligen, in de hemel der hemelen, om daar te verschijnen aan het aangezicht van God, niet voor zichzelf, maar voor ons. Voor ons. Veel christenen beseffen niet, wanneer Paulus het steeds opnieuw heeft over in Christus hebben wij dit ontvangen, in Christus hebben wij dat ontvangen, in Christus, in Christus, in Christus. Heel veel mensen die dit lezen, die niet begrijpen wat de kaders zijn die de Bijbel neerzet van wat een verbond betekent, denken dat het gaat om een soort mystieke verbinding die jij hebt met Christus. Daar gaat het niet over. Wat de auteur zegt, wat de Heilige Geest zegt, wanneer het gaat om in Christus, wat hij bedoeld is, wanneer je binnen bent in het nieuwe verbond waarvan Christus verbondshoofd is. In Christus betekent dat hij daar naar binnen is gegaan als vertegenwoordiger voor allen die zijn onder het nieuwe verbond. Dus wanneer ik word gedoopt, word ik gedoopt in Christus, in zijn naam. Met als doel dat ik intreed in het nieuwe verbond. Nou, we gaan het niet hebben over de waterdoop en de functie daarvan en of dat een symbool is of een reëel aspect daarvan. Ik geloof dat dat symbolisch bedoeld is. Maar het punt is dit. Wanneer het gaat over in Christus, in Christus, in Christus. Paulus, wat hij ermee bedoelt is, wanneer je binnen bent in het verbond waarvan Jezus Christus verbondshoofd is. Wanneer Paulus dat zo citeert en zegt, wij zijn gezeten in de hemelen, dan bedoelt hij niet van, als je heel hard knijpt in je ogen en gaat persen en denken, dan voel je dat je in de hemel bent. Nee, je bent niet in de hemel op die manier. Nee, wat Paulus bedoelt is, omdat jouw verbondshoofd als vertegenwoordiger daar is in de hemel, ben jij daar in hem vertegenwoordigd. Dat is wat het betekent om in Christus te zijn. Het is niet een soort mystieke verbinding. Het gaat om de realiteit van het nieuwe verbond. Omdat hij daar verschijnt, verschijnen wij daar in hem. Omdat hij daar kan zitten, kunnen wij daar zitten in hem. Omdat hij al die zegeningen heeft verdiend voor ons, hebben wij ze verdiend in hem. En dan komen we op het vierde punt. We hebben het gehad over het betere bloed tot inwijding en bekrachtiging van een beter verbond. We hebben het gehad over het betere bloed, wat een betere reiniging tot stand heeft gebracht. De reiniging van de wezenlijke dingen en niet van de symbolen daarvan. We hebben het gehad over het derde aspect. Beter bloed voor een betere plek. Niet een aardse tempel, maar de hemelse realiteit. En het vierde aspect. Beter bloed voor een betere tijdsduur. Een betere tijdsduur. Zie je, een van de argumenten, dat argument loopt ook door in hoofdstuk 10 van de Hebreeënbrief, is dat de Israëlieten hun offer in de kaders van het oude verbond steeds opnieuw moesten brengen. Steeds opnieuw, elk jaar dezelfde offers. En als ze daar goed over na zouden denken, dan zouden ze beseffen dat kennelijk dus het effect van die offers tijdelijk is en niet permanent. En dat is iets wat de auteur aanwendt om te zeggen, zie je, eigenlijk wijst die ceremoniële wet uit naar iets wat groter moet zijn dan dat. Want wij hebben niet een tijdelijke reiniging van zonde nodig. Wij hebben een permanente reiniging van zonde nodig. Vanaf vers 25 staat er, en dat niet om zichzelf dikwijls te offeren. Vers 26, want dan zou je vanaf de grondlegging van de wereld dikwijls moeten lijden. Maar nu is hij bij de voleinding van de eeuwen eenmaal geopenbaard om de zonde teniet te doen door het offer van zichzelf. De voleinding van de eeuwen. Weet je, ik geloof dat de auteur, veel christenen maken hier iets anders van, denk ik, dan wat de auteur bedoelt te zeggen. Hij bedoelt niet zozeer te, natuurlijk is er met het offer van de Heer Jezus een nieuw tijdperk aangebroken en wordt dat beschreven als de laatste dagen. Alleen wat hij wil zeggen is niet zozeer van er is een nieuw tijdperk aangebroken. Nee, wat ik geloof dat hij wil zeggen is, er is hier iets gebeurd wat de tijd overstijgt. De voleinding van de eeuwen. Iets groters dan dat tijdsgebonden aspect van de ceremoniële wet. Er zijn veel christenen die geloven dat we vandaag de dag in een hele bijzondere tijd leven. En die veel bezig zijn met deze tijd en deze dagen. Ik zeg niet dat het slecht is. Maar ik geloof persoonlijk dat als je de vraag krijgt, wat is nou echt een bijzondere tijd?
dan zou ik zeggen 2000 jaar geleden, dat is de bijzonderste tijd die er ooit geweest is. Het moment dat de Heer Jezus Christus in de wereld komt en het moment dat Hij sterft aan het kruis en dat offer brengt voor eens en altijd. Dat is het moment dat als het ware de tijdelijkheid de eeuwigheid ontmoet en daar wordt eens voor altijd dat offer gebracht. Daar waar het Oude Testament zo tijdsgebonden was en elke keer weer herhaling, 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 dezelfde offers, dezelfde offers, heeft de Zoon van God 2000 jaar geleden eens voor altijd zijn bloed gegeven. Beseffen we hoe krachtig zijn offer is en zijn bloed is. En weet je, veel christenen leven nog steeds met de mentaliteit van het oude verbond. Veel christenen, hun christelijk leven is nog steeds een soort oud-verbondische ervaring. Denk bijvoorbeeld aan de Rooms-Katholieke Kerk, waar ze de Eucharistie vieren en waarbij ze geloven dat bij de Eucharistie er meer gebeurt dan puur een symbolische handeling die ons herinnert aan het eens voor altijd gebrachte offer van de Heer Jezus. Nee, zij geloven dat er als het ware steeds opnieuw een offer gebracht wordt. En door dat te onderwijzen, geven ze weer als het ware die ceremoniële wet met een nieuwe saus eroverheen, namelijk die van het Nieuwe Verbond, een oud-verbondische beleving mee. Want nu, ja, kan ik de Eucharistie vieren en vervolgens de volgende dag iets verkeerds doen en moet ik weer opnieuw de Eucharistie vieren om weer gereinigd te worden van zonde. En zie je dat opnieuw die tijdsgebonden beleving dan in je christelijke geloof wordt gebracht. Begrijp je wat ik bedoel? Het gaat hetzelfde karakter krijgen als dat oude verbond. Ik moet weer naar de tempel gaan om een offer te brengen. En weer doe ik iets verkeerd. En weer moet ik dat offer brengen. En weer doe ik iets verkeerd. Als dat je beleving is van het offer van de Heer Jezus Christus, dan heb je de diepte daarvan nog niet gezien. Toen Jezus stierf, stierf Hij voor jouw zonde vanuit het verleden, van het heden, voor de toekomst. En niet alleen die van jou. Hij is gestorven voor de zonde van alle heiligen onder het oude verbond en alle heiligen onder het nieuwe verbond. Hoe zijn mensen gered ten tijde van het oude verbond? Door het bloed van Jezus. Door geloof, door genade. Door vooruit te zien op dat volmaakte offerbloed. Hoe worden wij gered? Door het geloof, door genade, door het bloed van de Heer Jezus Christus. En wanneer wij het avondmaal vieren, dan kijken wij terug op het bloed wat is uitgestort toen. Met het besef dat daar 2000 jaar geleden betaald is voor al mijn zonden. Besef je wat voor rust dat geeft in je leven. En daarom zegt Hebreeën hoofdstuk 4, ga binnen in die rust. Ga binnen in die rust. Zie je dan niet de onvolmaaktheid van het bloed van dieren en de tijdelijkheid van al die zaken. En dan zijn laatste argument hier is vers 27, vers 28. Zoals het voor de mensen beschikt is dat zij eenmaal moeten sterven en dat daarna het oordeel volgt, zo zal ook Christus, die eenmaal geofferd is om de zonde van velen weg te dragen, voor de tweede keer zonder zonde gezien worden door hen die hem verwachten tot zaligheid. Hij zegt als het ware, een mens sterft, gemiddeld genomen. Er zijn misschien één of twee uitzonderingen in de Bijbel. Maar een mens sterft maar één keer. Mens sterft niet door reïncarnatie in zijn carrière als mens 100 keren, omdat hij steeds opnieuw reïncarneert. Nee, een mens sterft maar één keer. En op dezelfde manier is Jezus als mens slechts één keer gestorven en door één keer te sterven heeft hij dat volmaakte offer gebracht. Dat is zijn argument hier. Maar dan zegt hij tot slot iets heel bijzonders en daar wil ik je over doen nadenken. Hij zegt, zoals het voor de mensen beschikt is dat zij eenmaal moeten sterven en daarna het oordeel, wordt in het Grieks trouwens met het woordje crisis vertaald. Hè? Dus in het Grieks staat er crisis, oordeel. Ja, ik denk dat het daadwerkelijk een crisis zal zijn voor veel mensen. Na hun dood, wanneer ze voor het oordeel zullen staan. Maar dan zegt hij, zo zal ook Christus, die eenmaal geofferd is om de zonde van velen weg te dragen, voor de tweede keer gezien worden. Dus niet alleen God zal hem zien wanneer hij verschijnt daar in de hemel. Nee, wij zullen hem ook zien. Wij zullen hem voor de tweede keer zien, ditmaal zonder zonde, zonder dat hij de zonde van ons nog draagt. Nee, we zullen hem zien als we hem verwachten tot zaligheid. Als we hem verwachten. Zie je dus dat argument van hoe kan Jezus de Messias zijn, want hij is toch gestorven en de Messias zou niet sterven. Het argument wat de Jood heeft, de auteur van de Hebreeënbrief zegt, en toch moet je hem verwachten. En toch moet je hem verwachten. Want je zult hem op een dag gaan zien, zonder zonde. Je zult hem zien zoals hij is. En waar een mens na zijn dood geoordeeld zou worden, je zou bijna zeggen,
de Jood zou kunnen hebben gedacht dat Jezus toen hij gekruisigd werd daarna, ach ja, die valse Messias, hij zal wel geoordeeld worden door God voor dat valse Messias gedrag wat hij heeft vertoond. Dat zeg ik niet, hè, maar je kan je voorstellen dat dat de gedachten waren van de Joden die Jezus zagen als een valse Christus. En de auteur zegt in plaats daarvan, hij zal voor de tweede keer gezien worden, zonder zonde. Hij zal niet geoordeeld worden. Nee, hij zal gezien worden zonder zonde. Je zult hem zien zoals hij is. Hij zal, zoals het ook staat in 1 Timotheus 3 vers 16, hij is gerechtvaardigd in de geest. Je zult zien dat alles wat hij heeft gezegd over hemzelf waarachtig is. Het zal bevestigd worden. Maar wanneer? In de toekomst. En tot die tijd verwacht hem tot zaligheid. Ik hoop dat je er naar uitziet om hem te zien. Zonder zonde, om hem te zien in zijn volle heerlijkheid en hem blijft verwachten tot zaligheid. Was deze video nuttig voor jou, druk dan op like en wil je vaker dit soort apologetische video's zien, abonneer je dan op dit kanaal. Tot de volgende keer.